Ja, beste mensen, een treurige aflevering van Oris en... De Smet. Ja, nog heel eventjes Oris bij ons, voordat hij, net als de vogels, de Peking-eenden, de trek maakt naar Korea. Hij heeft daar een mooi contract kunnen versieren en we gunnen hem allemaal van harte zijn vertrek. En we vinden het natuurlijk wel jammer dat hij... ons een beetje, ja, nee, ik zal niet zeggen in de steek laat, maar ons toch een beetje onthoofd van voor in de aanval. Kevin, allereerst van harte proficiat met je transfer. Het is u van harte gegund. Wanneer mag ik achterkomen? Ik heb daar met de voorzitter gebabbeld en ze hebben daar graag heel grote spelers. Aangezien dat jij nog groter bent dan ik, dus kunnen we dat wel regelen, denk ik. We worden hier een klein beetje gestoord. Blijkbaar. Ze komen mij al halen, denk ik. Ja, maar ik denk dat je met die wagen niet veel niet meer zult geraken. Maar Karel, ik moet u heel eerlijk bekennen. Ik heb eigenlijk al voor vervanging gezorgd. Hij is niet zo knap als ik. Hij kan niet zo goed shotten als ik. Maar hij is wel veel grappiger als ik. Allee. Voilà, dames en heren. Hier hebt u Zino en Sergui. Goedemorgen, dames en heren. Ik ben blij dat ik de Karel hier mag vervoegen. En we gaan er iets goed van maken, in Carlos? Ja, zeker en vast. Bij deze de officiële overhandiging van de micro. En vanaf nu start de rubriek. Dus Sergui en Charles. En we gaan eens beginnen met een heel goede vraag. Hè. Kevin, de vraag is daar. Is dat er dik in orde of niet? Is daar heel dik in orde. Bijna zo dik als ik. En is dat terecht elke dag rijst eten? Of nee, hebben ze er ook frietjes of zo? Nee, ze hebben een restaurant in de club. Speciaal met een kok eigenlijk die kookt voor de Europese mensen. Dat is mooi natuurlijk. Hè. Een kok die kookt voor Kevin Oris, daar zal hij heel wat gewicht in de schaal kunnen leggen op het veld. Ja, ik denk dat we beter afsluiten, want het is heel koud. Dus volgende week een eerste aflevering van Charles en Sergui, of Sergui en Charles. We moeten nog eventjes nadenken, maar kies maar. Suggesties zijn ook altijd welkom. Ja. Er staat alle twee niet veel haar op bij ons, maar mijn vleesklak is nog iets uitgebreider dan de zijn. We zien wel volgende week. We wensen Kevin nogmaals proficiat en een goede vlucht. Ja, doe dat goed, manneke. Bedankt. Nu moet ik die micro altijd zo wat lager houden. Ja. Anders zit ik in de neus te duwen. Mensen, tot ziens. Doei.